De decemberstrafzaak zal op 30 mei worden voortgezet. Het repliek van het Openbaar Ministerie zou feitelijk op 31 maart 2023 moeten geschieden, nadat de raadsman van Bouterse zijn pleidooi had gehouden. Maar de waarnemend PG had toen om uitstel gevraagd. De uitsteltermijn heeft te maken met de wisseling van de vervolgingsambtenaar. Op 30 mei zal namens het OM worden gerepliceerd in de strafzaak van de verdachten Bouterse, Dindu, Brondenstein, Geoffrey en Dijksteel. Het visserijcollectief is door minister Permanent Seudien van LVV ontvangen ter bespreking van de perikelen binnen de visserijsector. Afgesproken is dat de minister over 2 weken de vissers te Nieuw-Amsterdam zal bezoeken. De visserijwet, de vergunningsvoorwaarden en het getekend visserijmanagementplan zullen als leidraad blijven dienen voor de verdere ontwikkeling van de visserijsector. Samen met zowel de industriële als de bevolkingsvisserij is de minister gestart met voorbereidingen voor oprichting van productschapvisserij. Dit voorstel wordt breed gedragen door de totale visserijsector.